Nou, jonkies, famkes, dames en heren. Het wie was er 4. We hadden 3 hier op wachten, maar eindelijk. De buurten werden mooi versierd. De wijn die stond in de stadblokken. En misschien ga je hem ook als een PIS in de 4e. Dat was heel spannend. En die iepen in de waas in het terrein. Maar ga je met feestjournaal eens jongen? Wie er een kink in de kabel, gebeurt er iets? Ja, zelf voor, hè? Banden voor. Maar toen moesten we de hulp inschakelen. Van waar? Sjoerd Kloe, hè? Nou, en uiteindelijk komt dat terug in. En dan wien wij een saf verrekte bliert om. Ja, het liep even op het nuttig, hè? En dan hield we betaald om Sjoerd te bedanken. Liet we hem het feest aan die iepen. En hij krijgt ook een medaille. En weg. Iedereen hier al? Roep hem maar. Doe de microfoon. Sjoerd, Kloe. Hier komen. Oh nee, hij spreekt Nederlands. Hier komen. Ja, wat is het nu weer dan? Ik ben druk bezig met een nieuwe zaak. Nee, Ridder. U is geld. Klaas, goedemiddag. Goedenavond. Die had te verzwaren dat het feest er ook in komt. Bij een hele grote speurwerk, dat hij hem zongen in een aflevering, en uiteindelijk net bij een dier staan gelukkig. Deze man die wist net beter, dat wie een boer die dacht, ik kan die pan broeken op het wielerbult. Kan gebeuren, maar het is opgelost. Sjoerd Kloe. Wij wonen, of moet ik Nederlands spreken? Ik versta ook wel Fries hoor. Maar ik kan ook wel Hollands horen. Ja, is dat zo? Ja, dat lukt wel. Maar om jou te bedanken, willen we jou een medaille om de hals doen. Oh. En voor de held. Waar willen we hem doen? Dat is wel heel bijzonder. Kom maar. Hallo, en wie ben jij? Sanne? Sanne. Ik ben inspector Kloe. Ja. Krijg ik een beetje? Ja, echt waar. Zal ik een beetje bukken? Zo, dank u wel. Applaus. Heb ik wat bij me? En om nog de extra kracht bij te zetten, hebben we hier een sloefje. Een sloefje. Weet je wel wat een sloefje is? Is dat hetzelfde als chillen? Dat is heel wat anders, maar dit is een invaller met een inhoud. Moet je dan dit touwtje trekken? Pak het maar eens uit. Trek aan het touwtje. Komt toch een mooi linkje. Kan ik nu je aanbieden? Kijk het hoor. Wauw, kijk eens. Er waren mensen van het dwergfeest Oh, lekker. en een dankjewel kaart. Nou, En fantastisch. dan wil ik nou vragen, Sjoerd Kloe, Soesto dit feestterrein officieel openen worden. En daarmee het startseintje aan voor dit feest. En ik hier die vragen, hè, toen die bellen, neem even een nagel naar je skeren mee. Hast die ook mij aan? Ik ga even kijken. Ah. Nee, dat is geen Nee. Dat koeien kan wel een kant. Ik denk dat daar mijn bril in zit. Nee. Lukt het ook niet mee? Kijk. Een nagelskierke? Daar is die. Ik zei een nagel naar je skeren. Een nagelschaar, ja. Wat zie je? Ik heb goed naar u geluisterd. Een Een nagelschaar. nagel naar je skeren mee. Dat is toch een nagelschaar? Nou, vooruit, maar we maken er maar mee doen. Sjoerd, alsjeblieft, treed naar voren en iep je daar bij het feest aan. Jongens, je mag er even bij komen. Welke moet ik doorknippen? Allebei? Hey! Dat is ik niet. Dames en heren! Het feest is geopend! Het dwergfeest is hier binnen.
heren, welkom. De sfeer zit er al in en ik wil beslist geen afbreuk maken van de goede sfeer. Maar dit keer, hier ben ik alle missio's. Normaal is soms een ludieke evening opvieren. Wij zijn al hinweg in de holle, teksten in kleren, alles erop en erop. Wat ook aan nog wat tussen. En dat is gewoon wat serieuzer ding. 12 juni is Dries Faber. Die is wel een minder dwarsgenomen. Voorzitter van meer dan 15 jaar van het Hartsbelang en dus ook van de feestcommissie. En die is verstopt. Dat hakt er al aardig in, tenminste de huis, waar ik in de Minenschip, in Nijnsjerk, in Douarn. We hebben vanavond dat het goed bent kan. Dat zou ik zeggen. Meer dan nou al. Maar het hakt er aardig in. En de vraag die kan ik naar voren natuurlijk, bij u zijn bestuur, maar ik vraag natuurlijk de waard van kindertrokken, mattentrokken, volleybal dat er trokken wordt. Mijn gesprekje met de familie, die blikken, dat is wonderbaarlijk, het is net heel en dat is hinderd er al een honger. Dries, die lijkt ook een beetje bekend om, die houdt ik van gezelligheid en van de feesten. Ik vond het prachtig mooi. Dus die ging verder van al zijn het mat trokken. Het is dus uw opdracht om dit feest gewoon echt slagje te leggen. Dries is een bijzondere man, een bijzonder aardige man, intelligente man, rustige man. Eigenlijk een soort superman. En als u superman bent, dan ben ik held. Dan ligt dat ook correct het thema wijze van uw feest. Hoe is het mogelijk? Ik word aan het feest opdragen om Dries. Ben je een goedkeuring? Maar weet ik donders ik doe het, dat in dit dorp en ook in deze tent zit ik meer mensen. Die vierden wij net. We weten heus wel dat er mensen zijn die in verlijn zijn en daar nog steeds mee ombereikt zijn. We weten heus wel dat er mensen zijn die slim ziek zijn en daar nog mee ombereikt zijn op dit moment, as we speak. We weten dat er mensen zijn die net lekker in het vel zitten of die een goed voorbeeld, een hersenbloeding gewoon hebben en die hun hele leven die staat op kop. Dat zijn rare dingen, bij feiten, maar het is zo. Maar we veerten je net. Maar het is in ieder geval, je kan heel het stoei het feesten zonder te vieren. Zonder die mensen die vieren, dit moeilijk gaan. Maar staan hun. Ik zou zeggen, je kan ik feesten zonder te negeren. Die meesten, die kun je maar praten, die kun je gewoon op schouder lezen. Maar ze bieden net. Ze bieden echt net. Steun ze. Ik wil dit feest, bij dit feest moet je meesten eren die het moeilijk gaan en die er net binnen. Jongens, dit is feesten. Het dak maakt er echt blauw. Echt weer. Feesten. Voordat we de microfoon een bouwje houden, neem ik chef naar voren te hebben, want die wil echt naar even wat zeggen. En dan ben we los, chef. Succes. Ja, natuurlijk namens de hele Uziële familie. Bijzonder natuurlijk heel. En Sander is hier maar wij al een keer van familie ik me heel besprutsen. Het is onvoorstelbaar wat voor steun wat wij krijgen uit het dorp en natuurlijk echt om het dorp heen. Het meilingen in de vorm van een haan, een kroepje, kaart, een blom. Het is echt onvoorstelbaar. Dat kunnen wij nog niet zeggen dat we zo bij elkaar hier in Isen dorp zijn. En het is natuurlijk Dries komt er net maar waarom. Wij maken het mij leven dat er zonder Dries hier maar wij vonden dit jong wel een gelegenheid om je verschrikkelijk te bedanken voor alles. En nogmaals, het is net makkelijk voor u allen, maar zoals Dries al zei, de show must go on en ik denk dat het dit feest ik in dat teken thema. Dus hartstikke bedankt voor alles wat jullie voor u doen. Dank u wel. En nou Bouke, nou in de eer om die. Ja? Meisjes ik ben net again. Jongens, het is feest. Ja, goedemiddag al namens mij en dank voor de organisatie dat wij weer komen
quizshow, dus dank voor de uitnodiging van alvast. C. Dietan of D. Kurkuma? De boren. Die gaan we helemaal denken. Roodborst, Andena, dat is hier mooi. Nog 12 vogeltjes. Welke vogel is dit? Wat heet ze erop? Hadden F een huismus. En de laatste, welke vogel is dit? De loedermoeders domineert bijleert. 4 seconden nog. Helaas te laat. Maar natuurlijk wil ik nog niet veel. Maar we gaan natuurlijk het sociale probleem. zeeschepen krijgen het advies in de haven te bouwen. De fjordwerven van Schilver, het Ameland en Schiermonnikoog krijgen een dubbele bemanning en de diepwacht kregen de opdracht op het rode te rennen. De helden van de zee. Ja, dan is het gebeurd. Maar dan komt erop, Gerda.
life. And then I realized, that I was only dreaming. For there's it up, and there's the sail. Okay, jongens. Yes, they all come to see me. in zo'n grote getalen hier binnen. En wat fijn dat je het moois brachtje met us, met elkaar delen willen. Want ik weet net hoe het bij hem gaat. Bij mij is moois, nou ja, even wat een yoghurtje en wat kruiselen en gaan met die banaan. Maar dat geven we hier dus net man, hè? We hier van wat heen, ik denk we zijn ongeveer op een held. En er komt nog een hele mooie held. We worden muzikaal begeleid door twee muzikale helden, Michael Sezen, Sjerk en Roel. Die gaan er even met de trekzak, zoals ze dat vroeger zijn, oftewel de accordeon, er even bij los. Het is net een protte decibels, dus je kan er doorheen praten, we kennen even de diepte in. We kunnen een goed gesprek doen en zeggen hoe fijn het is om hier in Oostenrijkse het feest te vieren. Nou, ik zou zeggen, ik maak het net langer, want mijn maag begint al te knorren, dat zit hier net oorswijzen. Ik zou zeggen, lekker niet de alcohol. En dan is er nog een hele stekker hier en terug een stekker hier.
Los Desperado. Ik ben misschien te laat geboren. Oh, ik ken de kroeg uit de tranen. Van Amsterdam van naar Maastricht. Toch zal ik elke dag verdwalen. Dat houden zaal in Evenwicht. Later. Dus die vandaag misschien over een jaar. Ik zal ze kussen en begroeten, omdat vanzelf weer voor elkaar. Ik heb het er altijd zo gedaan. Laten we. Toen jij me zei, ik zie je zitten en de zon die scheen een beetje meer. Die eerste keer met jou. Elke dag is een onderdag. Ik kan geen jou meer zonder jou zijn. Sinds ik jou ken is er nog veel slecht. En veel meer dan wat ik maar ik ga nooit nog steeds die melodie. En ik zing hem elke keer als ik je zie. Zijn dit je ogen? Is het je ster? Zijn het de woorden die je zegt als ik weer bij jou ben? Zijn dit je ogen? Is het je hart? Ja, best wel. zusammen. Leben links, ja, wie Frauenmann. Niemand stört es und man kann sehen, manche Tränen, manches Leid.
tafel. Zo. Goed liggen. Dat is het bruine shit. Dat groentje zit ik eraf. Bijna. Doe je het rustig? Ja, dan doe je het rustig. We komen.
brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all, but it's been no better. Wij zijn mooi op tijd. Het scheelt maar 5 minuten. Ik kon hem wel zeggen. Ja, vooral een groot applaus voor de jeugd. Dat wil ik nu gelijk maar even zeggen, die er buiten zitten. Ik weet niet of ze het horen, maar dat zijn helemaal toppers, vind ik, dat ze hier vanmorgen weer en deze jeugd. Dat vind ik helemaal top, dat jullie daar zijn vanmorgen en met een wagen erbij willen zijn om ook een kleine bijdrage te leveren aan deze dienst. Dus zo, nou ja, geweldig. Voordat ik het vergeet, we hebben even een paar kleine mededelingen die we standaard hebben aan het begin van een kerkdienst. Allereerst hebben we 2 bos bloemen staan, die zijn door de feestcommissie ook gevraagd en aangeleverd en die zijn bestemd voor Sjerk en Tieteke Vader, 1 bos, en Sander Vader. Voor hen de bloemen van vanmorgen. De kaars, dat is toch het teken van Gods aanwezigheid in ons midden. Daarom steken wij hem aan bij elke vergadering die we hebben als kerkraad, steken we ook de kaars aan. Het teken van Gods aanwezigheid hier in ons midden. En het is nog geen kerk, maar het maakt de plek niet uit. Waar wij mensen bij elkaar zijn in de naam van God, van Jezus, daar is Hij in ons midden. Daar mag de kaars branden. Aan het begin van elke dienst ook uit dat onze hulp is in de naam van de Heer, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw is, die trouw blijft en die nooit loslaat wat zijn hand begonnen is. Hem kunnen we vertrouwen, op hem kunnen wij aan. Hij wil in die zin de held van de wereld zijn. En hij bemoedigt ons altijd met hele mooie woorden. Dat zijn de woorden genade en vrede. Amen. Ja, ik dacht het is wel leuk om een klein quizje te doen. Ik vind het altijd leuk. Ik besta. En de vraag is, rood, ligt dat in Limburg? Geel ligt het plaatsje in Utrecht? Of B ligt het plaatsje in Gelderland? Waar ligt het plaatsje Helden? Zie je wel, dat is overwegend rood. En dat is goed, dat is Limburg. Dus heel goed gedaan.
ook de topografische kennis. Dan heb ik nu 7 vragen, die komen uit de Bijbel. Dus die worden een beetje lastig misschien, maar ik heb een hoge beurt voor jullie, dus dat moet lukken. We beginnen met makkelijk. Wie zou je de hulk van de Bijbel kunnen noemen? Is dat rood, Gideon? Is dat geel, Jozef? Of is dat blauw, Simpson? Ja, blauw, heel goed. Kijk je daar eens uit. Hebben jullie wel geel? Ja, een banaan zit. Oké, helemaal goed. En het is blauw, heel goed. Ja, heel goed gedaan. Helemaal goed. Laatste vraag. Dat wordt ingeleid met een muziekfragment. Dus dat luisteren we even naar de muziek. Bedankt. De vraag luidt: wat was het beroep van David? Dat is de vraag. Rood, was hij bakker? Of geel, was hij timmerman? Of was hij blauw, was hij schaapherder? Maar er zijn toch een aantal mensen die durven niet. Dus je weet het niet. Die denken, ik steek niks omhoog, want dan... Maar het is, ja, dus dit is blauw. Ja, dit is gelijk, dit is schaapherder. Ja, jullie hebben gelijk. De zegen meegeven. En dat is wel mooi om dat hier te doen, want anders als ik voor jullie sta, lijkt het net alsof jullie de zegen meekrijgt. Dus. De genade van onze Heer Jezus Christus en de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest is met jullie allemaal. Ja, maar wat heb je nog zeggen? Het is een hele eerste uur, de sprecommissie, om in tenters dingen, in dwap te brengen, de sappelen helpen. En dat bedoel ik nou net, de helpen, maar ik sprak met jongen, of ik teken, die helpen bedoel ik net. En die helpen die in een jaar die de hele wereld redden kunnen. Van ik wil het gewoon mee, of van hier naar buitenraad, invasie. Ik ga hier met echte helden. En dat met de helden, die kunnen het helemaal leren. Die heeft vaak gewoon een spiegeldoek helemaal. Een bloedbroertje, bovenshirtje. Dat zijn een echte helden. Deze helden die in IJsland, die maakt zijn shirt fantastisch mooi ring. Als je kan feesten, dan word je naar binnen. Dat leeuwen.
Ze helpen elkaar. Dat vind ik nou wel zo belangrijk. Ze leren van elkaar. Ze trainen van elkaar. Dat heb ik zo. Wat het nodig is. En, heel belangrijk, ze letten op elkaar. Mijn koningin. Mijn chat. Wat een dwar. Een groot applaus. Ik ben er net. Naast de held in deze tent optreden ben ik over een helden. En dat zijn de helden die ben vaak achter de schermen. En dat zijn van die stille vrijwilligers. Maar die houden net van om je spotlight te steken. Die jes net, die shirt net, maar die door oers afvallen. Die wordt net vergeten. Thuisfront. Ik weet dat we hier met ervaren hebben. Die stellen geen vragen, gewoon net best thuis. Die zwaaien ervoor dat de koffie klaar staat. Die zwaaien ervoor dat er eten klaar staat. Alleen die eruit. Super. Benno die zus net, ja ik beweeg wel, maar dat valt net op. Had het hele feest had je opnames maken, foto's maken. Zwart ervoor dat het online komt. Van de vader en de filmpjes jongen. Een beetje een ludieke actie, een soort feestjournaal. Benno had het hartstikke mooi ingezet. Prachtig mooi, we hadden een drukke wil gewoon op een meisje. Maar dat mag wel even. Benno, chapeau. En dan de jeugdhelden. Ik zeg in de boeken tot hier brengen. Jeugd die hier net zit, jeugd die hier al zit. Wat ga je weer zinlen? Wat ga je weer op een kaart zetten? Maar je wijn. En moet je maar een grond op. Dat het net te veel wordt. Het vermogen op een feestje. En, zoals je lippen, ze kunnen hun voor een werk heen dragen. Dat is net leeuwen. Goed doel is, vrede, mij elkaar. Applaus! Ik neem er nooit meer op. Maar dat ding is, ik ben altijd zo bang dat ik het weer vergeten ben. Maar ik al dingen. Ik hoop het net aan, maar ik hoop dan ook weer recht te beneden. Mensen krijgen over verschillende krachten. Wordt je op de vang staan, wordt die op achter staan. Chef Faber in beide. Die staat voorop, accordeon, spelen. Achter de schermen, het loerderrekening. Dan niet de volgende trompet. Voor niks te zeggen, hij staat play. In die situatie dat er nou zit, ik heb dieren respect voor dat het dieren. Jack, bedankt. Ik denk in aan, en nogmaals, ik hoop dat ik word vergeet, in de drukheid, jullie, vakam, horeca, dwarszuur, die het nog mogelijk maken. Ik neem even Peter Ten. Je België en het andere is altijd, dat is heel leuk, hè? De mensen die in hier zijn, en die willen van vertellen, dat ze maar al je rollen hun inzetten en energielevering. De bands en het ook. Perfect. No idee. Alleen een zingetje in gezet. Hartstikke leuk. En zingers, applaus. Persoonlijk, ik draai nog even om. We zijn rond in Elftal. Een fantastisch mooi Elftal. Er is in Utrecht. Net Utrecht, net wel in de kaart, weet ik op die kaart hebben. Maar toch een blessure, een rare blessure. Sander, iedereen Utrecht, en je moet goed naar wedstrijd. Maar het hele niks, hij is zeker uit Schillen, maar je hoort is niet omkomen. We zien hem al. Als er een wet is, komen we bij. En dan stuur je de groot. Ik ben trots op je. Super. En dan wil ik hier vergeten, ben ik dan eindelijk mee. We zijn tieren, rust, een nijtje en als je niet meer bent. Tieren dank!
Corona, dames en heren. Nog 12 vogeltjes. And I was only Wat een verbinding. Wat gaan we al een protte moois aan en ik zei al, wat gaat er een protte moois nog komen? Genade van onze Heer Jezus Christus. En dan in ieder geval